Het gebouw van de Universal Life Church is je eigen lichaam. Het menselijk lichaam is een tempel. God huist in jou, in jouw armen en benen, vingers en tanden, slagaderen en hersencellen. In je hersenen 12 miljard goddelijke cellen. In elke cel 10.000 Encyclopedia Britannica's. In elke cel leven, universeel leven. Wie daar niet in gelooft is een zelfmoordenaar. Ieder heeft zijn eigen antwoord klaar. Er zijn mensen die zich nooit een vraag stellen. Als je alles weet, kun je er een eind aan maken. Als je alles weet, kun je er een begin mee maken. In den beginne het woord, taal en muziek. Hotene tolemadan hisela tolotono padamadalo om to metela doso modo medela famadele ro se mata le mudile tamodele adala sanayo. Je zult lief hebben met de handen van Michelangelo, God en Adam en alle namen daartussen. Je zult zien met de ogen van Rembrandt, licht en duister en alle kleuren daartussen. Je zult proeven met de tong van Baudelaire, bitter en zoet en alle smaken daartussen. Je zult horen met de oren van Beethoven, leven en dood en al het geluid daarbinnen. Je zult proeven, altijd proeven, de smaak van alles, met alle kracht van alles in je dat zich herinnert. Al mijn kennis, gekoppeld aan de kennis van alle anderen. Eén net van open communicatie. Niets dan genie. Niets dan orgasme. Niets dan vrede. Niets dan extase. Niets. Of alles van allen tezamen. We hebben een reden. Het leven op aarde. We hebben een einddoel dat het begin is. Een paradijs. Gemaakt met onze handen. Van alles wat leeft de vervolmaking. Van alles wat beweegt het zichtbaar worden beleefd. Van alle energie de kracht. Van alle materie de schoonheid. Alles wat ik weet, handen vol woorden. Akkoorden te midden van duizelingen. Ik luister. Niets dan de adem die ons bindt, een vrije vlucht, door lucht ledig samenvallen tussen einde en begin. Het leven is een wonder, het leven is een openbaring, het leven is een liefdeservaring, het leven is een leerschool, het leven is een experiment, het leven is een onomstotelijk geloof. Het leven is een vast vertrouwen. De wereld is niet langer een hospitaal. De wereld is niet langer een gevangenis. De wereld is niet langer een klooster. Het leven is geen samenzwering. Het leven is geen argwaan. Het leven is geen wantrouwen. Het leven is geen afgunst. Het leven is geen nijd. Se deletana e freda toleta setamoto let frena tene zanama. Oh.
gedicht voor niemand. Tot de eersten en de grootsten en de zuiversten en de meest kwetsbaren. Om je pijn te doen. Om je te doen lijden. Om je te leren goddomen. Je zult je nooit in een ander kunnen verplaatsen. Je kunt nooit alles van een ander ooit te weten komen. Het is altijd anders dan je gedacht had. Er zijn altijd veel meer factoren in het spel dan je wel denkt. Leven is altijd veel meer leven dan je ooit gekend hebt. Het is altijd meer en groter. Je zult nog lelijk op je neus kijken voor het zover is. Je zult nog 1000 doden moeten sterven. Je maakt het nooit helemaal alleen klaar. Je hebt altijd een ander nodig. Je kunt nu en nooit zonder niemand. Je moet je voortdurend afvragen, wat kan ik eraan doen? Wat maak ik van mezelf? Niets moet je, zeg ik je, want ik kom ter zake. Wie ben ik? Heb ik het voor het zeggen soms? Ja, soms zeg ik je moet, maar ik weet dat je zult. Omdat je het zelf al weet, omdat je het zelf al lang al altijd hebt geweten. Leer mij je te kennen, zoals jij mij leert kennen. Niemand, 1 op zoveel 10.000. En daarom toch niet minder werkelijk of waar dan elk ander. En eveneens gewaar, geboorte, liefde, dood. En leven, angst en geluk, vervoering en ellende. Niets en alles, zonder vrezen, vallend, morgen tegemoet, steeds hoger. Leven en overleven, Amsterdam. Juni 1966. Het is toegestaan lief te hebben. Het is geoorloofd adem te halen. Het is de bedoeling de ogen open te houden. Het is je geraden wakker te blijven. Een storm woedt in mij en ik zoek naar de woorden die vrede kunnen brengen. Ik sla de mensen open als oude boeken en ik vind de vragen waarop zij antwoorden moeten. Ben ik mijn broeders hoeder? Ben ik mijn eigen meester? Of ben ik de slaaf van een ander? Ik wil zo eeuwig dit gedicht dat slaat op hart en zielen. Als knuppels kunnen slaan op ruggen en armen, striemend van verlangen te raken. Niet een pestbacil, maar een vredig virus van vooruitgang. Niet door angst en woede verblind, maar koel en helder als de wind waarbinnen wij allen dromen dat wij in leven zijn. Dat wij in leven zijn, ten koste van wie? Ten behoeve van wat? Om elke daad te verrichten die onze droom maakt tot een sprookje. Om elke daad te beteugelen die de droom doet stijgeren tot nachtmerrie. Soms droom ik dat ik leef om wakker te worden tussen wakkeren. Soms droom ik dat ik zal ontwaken met rondom mij lege huizen van allen die het slaapwandelen verkozen. Maar dan weer rinkelt ruw een wekker, bewijs mij dat ik besta. Bewijs mij dat ik levend verga van pijn, terwijl ik lief moet hebben die zwarte uniformen kussen om een inhoud die naar mens ruikt. Zo eerlijk als het zweet van een bouwvakker,
zo angstig als de tranen van een kind dat zijn weg heeft verloren. Om zijn moeder roept en niemand hoort het, niemand ziet haar, niemand voelt hoe het leeft en beweegt om het leven beeft. Dit dunne draadje in het spinnenweb van ontroering, dit hart dat plotseling kan ophouden te slaan, deze vingers die zo opeens gekromd nog hun spanning kunnen verliezen. Om niet meer te zijn dan het stoffelijk omhulsel van wat eeuwig in elke richting beweegt. De wind die het leven inblaast onder de regen die het uitdruppelt. Zo velen zo onbereikbaar met de hardheid van asfalt, waarbinnen erecties gestolten tot kramp en angst en radeloosheid. Wil je iedereen blijven verstaan? De 3 miljard identieke stuk voor stuk zo eender unieke tijdgenoten? Wil je met iedereen leven blijven? Voor niemand angst, geen mens meer je vijand? Richt het zoeklicht van je ziel op de eigen tekortkomens. Zoek in eigen geest de bron van elke onvolmaaktheid. Ban de eigen bom uit. Bestrijd de eigen doodsangst. Kom met je eigen keuze klaar. Kom klaar en kies. Slecht de eigen muren. Stel je open voor alles. Breek door alle grenzen waarbinnen je jezelf houdt gevangen. Loop door alles. Word deelnemend toeschouwer. Kijk van buiten, kijk naar binnen, kijk naar boven. ...1966, het einde van de getelde tijd. 6 miljard jaar in 1 oogopslag. Alle ruimte oneindig. Elk gebaar voleindigt. Elk hart vervuld van vrede. Wat het ook mogen wezen. Maar nog is ons sprookje niet waar. Nog kan ik de straten niet oplopen om uit te roepen. Zie wie ik ben. Een mens, geheel en al zichzelf. Van nagel tot navel. Van porie tot porie. Cel na cel na cel ontelbaar. Een navelstreng voor de toekomst die voorbij is. Een handreikend gebaar van dood naar geboorte. Kom binnen, zet voort, vervolg, ga verder, loop door. Tegen al het beter weten van de bedweters zet ieder mens zijn eigen ja-woord. Ja, ik wil leven. Ja, ik wil kiezen. Mijn eigen leven kiezen. Mijn eigen geboorte. Mijn eigen recht. Mijn eigen leven. Waar of niet waar. Behouden of vergeten. Mijn enig recht. Hier en nu. Ternauwernood aan zondvloed, plagen, pest, honger en alle gevaren ontkomen. Help, ik leef. Help, laat mij leven. Help, help mij leven. Help de mensen die leeft. Help elk ander. Help jezelf. Zo helpen je alle geboden. Zo helpen je ieder die waarachtig leeft. Dat wil zeggen in vrede. Vietnam is niet verder dan je eigen straat. De oorlog is niets anders dan je eigen onvolkomenheden, het eigen ongenoegen, het eigen belang, je eigen hart gesloten houden, je eigen geweten verscholen. Ik ben geen man van de daad, ik zit in een trein en ik praat maar wat voor mij uit. Ik slinger mij uit een vliegtuig om mij nader te komen.
achter het licht aan uit mijn allerzoetste dromen. En waar het zwart van de haat staat, word ik kwaad. En Kermond neem ik het woord te baat van waaruit ik altijd wil beklemtonen. Het is om je eigen leven dat het gaat. Ontneem het niemand anders. Gun het iedereen van harte. De een niet minder dan de ander. In welke dracht hij ook schuilgaat. In welke taal hij zijn tong ook radbraakt. Want wie een stem heeft, moet hem laten horen. Hij zal niet zwijgen. En wie zijn ogen heeft gekregen, zal ze open houden. Hij zal ze niet sluiten voor onrecht en kwaad, maar gehoorzaam zijn aan het bloed dat in hem slaat met hartstochtelijke regelmaat. De mens is een boom van moed die omhoog groeit, de open ruimte tegemoet, een kosmos met regen op de bladeren, waaronder het zoet is te koesteren, te vertroetelen, te verwennen, lief te hebben, te vertederen, te ontroeren, met een loom en bevredigd armgebaar en een oogopslag van goed ontmoeten. Want alles is goed, en wie goed doet, goed ontmoet. Het leven is een aards paradijs voor vrienden. Dat wil zeggen voor zij die zoeken en zij die vinden hun antwoord van binnen. En ik die mijn vragen stel om het antwoord te vinden, en ik die de vragen beantwoord die ik mij stel, ik weet het wel, ik weet het wel. Maar wie ben ik om de stilte te verstoren, waarbinnen het antwoord wordt gevonden? Wie ben ik dat ik woorden mag vinden, gevoelens verwoorden, gemoederen bezweren, vrede, vrede, vrede. Ik streef naar de volmaaktheid die ik nergens kan vinden dan in de natuur die mij te leen is gegeven, om te aanschouwen het wonder van een wereld, een spiegelbeeld van gezamenlijk verbeelden, waarbinnen wij mensen eilanden van leegte, totaal verlies, totaal beminnen, universele vrede, recht voor allen, binnen ieders bereik. Een waarheid voor iedereen voorhanden en beschikbaar. Te vinden in stilte. Te vinden in overgave. Te vinden in afstand nemen. Te vinden in de leegte die wij zijn. Om waar te zijn. In een liefde waarvoor gevochten moet worden. Tegen angst en tegen twijfel. Tegen leed en tegen pijnen. Die ons begeleiden zullen zolang wij leven. Zolang wij leven om te overleven. Zolang wij leven om geboren te worden. Zolang wij leven om begrepen te worden en te begrijpen. Zolang nog een kreet beantwoord moet worden. Zolang nog een mens bevrijd moet worden. Zolang nog de stilte gevonden moet worden, waarbinnen wij één en elk ander zijn. Ik ben de dood. Wie ik aanraak moet sterven. Wie ik aankijk gaat dood. Wie naar mij luistert zal sterven. Niet nu, onmiddellijk. Of wel nu, onmiddellijk. Ik ben de dood die je wacht. Ik wacht niet langer, ik zweep je op, mens tot leven. Leef, nu, voor het te laat is. Voordat ik toetast, voordat ik je alles zal ontnemen. Het licht uit je ogen, de huid van buitenuit afvallend.
de geur van het lichaam dat je onder handen hebt en dat je begeleidt. Niet het jouwe, maar jij. Onvervreemdbaar, eigenlijk, altijd, pasklaar, jouw lichaam, zo levend als het mijne. Van de aanvang tot de afgang met je meegroeiend, aan jou gelijk, een lichaam dat op ieder van ons lijkt, van voorgeboorte tot lijk. Eén ademhaling, één paar ogen, één geweten, één gulzige genieter van het niets waarbinnen zich dit alles afspeelt. De dichter die de dood verkondigt om mensen tot leven te wekken. De dichter die zo heilig aan het leven gelooft als aan de vriendschap van de mensen die hem binden. Aan dit rijk en onverwacht bestaan, waarbinnen wij van wonder tot wonder gaan. En alle dagen openbaren de laatste geheimen die nog op onthulling wachten. Getuig, maak openbaar dat je meeleeft, van ster tot ster verspringend in een wereld die alle ruimte vooruit en open laat. Ik ben de broeder die je haat, of erger nog de mens die je onverschillig laat. Ik ben de Jood, de flikker en de neger die je niet op school, in je schoot, in je huiskamer toelaat. Ik ben de honger in de keel die stokt in je laatste slok. Ik ben de onzichtbare melaatse die je achter de tralies hebt gestopt, waarbinnen je zelf je eigen gevangene bent. Ik ben het dwangbuis dat rondom je mort. Ik kom bij je binnen om alles uit je te halen. Ik kom een rekening presenteren die met geen geld kan worden afgekocht. Ik kom ter voorbereiding. Ik kom voor een datum die je wacht. Ik ben de eeuwige blik in je agenda die plotseling stopt. Het laatste ontbijt op bed. De laatste maal je hand op papier gezet. De laatste maal je ogen open voor bloemen. De laatste maal het hart en zijn jou zo bekende klop. Ik kom het verhaal halen dat zich in jou opschort. Ik ben het laatste oordeel. Het laatste oordeel niet om vol angst tegenop te zien. Een afspraak in vol vertrouwen tussen jou en mij. Het leven waarneembaar vrijvallen. Ligt dat met je daden toe? Niets dan morgen en de lessen van vandaag. Niets dan de wijsheid van het verleden. Niets dan de schoonheid van altijd. Niets dan natuur en mensen natuur. Niets dan waarheid. Niets dan eenheid. Een eenheid waarheen wij met mensensnelheid snellen. In een dood die ons zo zoet verenigt als het leven dat niet altijd doet. Dit leven, deze door niets gewaarborgde doortocht tussen geboorte en dood, tussen moeder aarde en moeders schoot, een verlichtend weervinden van menselijke staat. Ik dring slechts in extase binnen. Ik geef mij slechts in overgave bloot. Ik sta slechts om één plaats te dringen. Mijn zon overgoten, oneindige ademhaling. Ik maak alle dingen nieuw. Zie, ik maak aan alle oorlogen einde. Zie, ik maak alle honger omgedaan. Zie, ik maak de nood onnodig. Zie, ik maak het leven waar. Zie mij leven. Zie mij sterven. Zie mij geboren worden. Zie mij in een droom, in een sprookje.
Zie mij in een spiegel. Zie mij in vrede. Zie mij in een sterfelijk lichaam. Zie mij in een oog vol gedaanten. Zie mij in jezelf. Zie mij met jou verbonden. In eenheid en op ooghoogte, jouw wereld bewonend, jouw leven mededelend, jouw aarde bevolkend, jouw leven delend. Zie mij niet door een verrekijker, zie mij niet door een sterrenkijker, zie mij niet door een kaleidoscoop, zie mij niet door een microscoop. Zie mij niet in een lachspiegel, zie mij niet in een huilspiegel, zie mij niet, zie mij, zie, zie. Iets anders dan tot dusverre, een kwartslag naar vrede, een handomdraai naar begrip, een toenaderingspoging tot liefde, een teken van leven. Rijk mij dat teken, rijk dat leven dat teken. Zie, je maakt alle dingen nieuw. DMT de verwekker. Een levensgevaarlijke legpuzzel. Het is avond. De tijd valt mee. Wie nu nog angst kent, blijft voor eeuwig slapen. De rebelse wedergeboorte. Het krankzinnig protest. Uitzinnig van wetenschap. Magisch middelpunt van een bijgelovig doolhof. De mens is onschuldig, elk mens is schuldig. Wanhoop, wandaad, de zonnenuitvreter, slagregen, wolkenvluchten. En ik ben vergeten wie ik ben. De radeloze hoogvlieger, dit en de wereld op mijn geweten. Rampzalig paradijs, de kleuren smelten en sidderend staat materie te breken op de huivering van een ademhaling, de laatste die de eerste is, en wie ben ik? Dit mijn verbeelding, mijn monsters de mijne, mijn demonen vernieling, mijn strijd en mijn vervulling. Ik kom boven en ontzwem. Het leven staat in het teken van levensgevaarlijke tijden. Ik, Hofnar, dienstwillig dienaar, geliefde, gids, raadsman, wonderdokter, dooddoener, verwekker. De doorsneemens. Hij is te normaal om los te lopen. Hij is het met alles eens wat men voor hem doet. Hij blijft slapen achter zijn televisietoestel. Hij kankert, maar hij doet er niets aan. Hij kankert op omstandigheden die hij zelf in de hand heeft. Hij weet nauwelijks dat hij bestaat. Hij is te gevaarlijk om te bestaan. Ze zouden hem op moeten sluiten, de doorsneemens. De gemiddelde lezer, de normale tijdgenoot. Hij is te gevaarlijk om te bestaan. Hij is te normaal om los te lopen. Dood en leven. Weet je waaraan ik soms sterf?
aan de wetenschap dat geen enkel probleem bestaat, aan de wetenschap dat aan alle pijnen, onrecht, martelingen en kwetsuren een einde gemaakt kan worden, dat het nergens toe dient als de een de ander haat of de ander een derde opstookt tegen elkander. Weet je dat het soms pijn doet als je leest of je hoort en je ziet of maakt mee de misverstanden geboren, de loze geruchten en de ziekte der verbroken communicatie? Als je weet hoe eenvoudig het is te leren leven zonder angst en nergens, want er is niets anders dan niets. Dit tijdloos en ruimteloos, continue, aan geen plaats gebonden bewegen van de kosmos, geheten geest, waarachter zich de mens verschuilt, met zijn maskers en vergezichten, met zijn concentratiekampen en gedichten, zijn zonnestelsels, zijn asbakken, zijn praatjes en gaatjes, zijn stem en zijn adem. God, wat heb ik je lief, mens, met de nutteloosheid van je doodsangst, met je behoefte aan vluchten in gewoonten en vergeten dat eens de routine die je leven noemt doorbroken zal worden. Niets, niets, wat ook geen spiegel is, maar gelijkenis. Buitenste binnen, bij het vlees dat aangevreten, leeggezogen, ontbindend uiteenvalt, met de geest geweken naar een ander veld van krachten, waarbij de onze vergeleken zwakstroomkrachten zijn. Soms sterf ik. Wellustig de geest die zich bevredigt aan het kosmisch orgasme waarbinnen wij het leven vatten als bron van alle daden, vrienden en vijanden van binnen. Het nutteloze sterven zonder het weten waarom. Of de keuze. Sterven in de laatste ogenblikken die de eerste zijn. Het vergezellen en verder trekken. Het sluiten en openen. Het af en aan en ontwijken. Ik zoek woorden waar geen woorden meer zijn. Waarom toch altijd in grenzen denken? Waarom niet aanvaarden de eenheid der mensen? Waarom altijd pro tegen contra? Waarom toch altijd protesteren? Waarom toch altijd het gezicht naar het verleden en de rug naar de toekomst? De toekomst is geen protest. De toekomst is alles voor alles. Zoals het nu ontstaat, in jouw boezem ontwaakt, omdat het voor het leven is en niet alleen maar tegen atoombom, bacteriën en chemicaliën. Want kernenergie is de grootste energie en we zullen hem te nutte maken, zoals de bacterie nodig is om het leven te leiden, zoals het wonder voor de mens is weggelegd in zijn chemicaliën en in zijn seks. Zoals alles wonder is wat leven heet. Zoals alles is zoals het bedoeld is. Rijkdom van liefde. Vrijheid van geluk. Tomeloze blijdschap. Afscheid van de angst. Want de angst is er om overwonnen te worden. Zoals we tegen de oorlog zullen vechten. Niet uit angst, maar uit medeleven. Niet om te winnen of om te verliezen. Maar om te weten en niet te vergeten. Terwijl wij voorwaarts leven, dat het verleden ook in ons nog hokt en dat de enige vijand die wij bevechten moeten, onze eigen onwetendheid is, ons eigen tekortschieten, ons eigen gebrek aan liefde, onze eigen onvolkomenheden. Pasen. Jezus Christus is opgestaan. Niet om aan het kruis te sterven, maar om door te blijven vechten in vrede, in ieder mens een medicijn. De mens, het toppunt van genot.
Mijn eigen alfabet. Levende lichamelijke poëzie. Een eigenaardig alfabet. Ieder gelieve zijn eigen alfabet te zoeken. Ieder leeft in zijn eigen alfabet. Laat ieder zijn alfabet verruimen. Laat ieder kijken. Laat ieder leren. Ieder zijn leven. Van de A die Adam is, de man die altijd ademt. Met de B van bewegen, meebewegen, barende, behulpzaam. Met de C van cellen en de D van daden. En de E van even oude evenwichten. In een nieuw heelal, zonder tijd of ruimte. Flying. Gestalte gegeven. In geestesvervoering en zinnenverrukking. Hoger en hoger, himmelhoog jauchtend. Iemand hier niet, ik Jan Kramer, jij ook Jezus Christus. Kom kleine krankzinnige, liederlijke, libidineuze, op leven beluste, medemens, maak muziek, nuchter. En noodzakelijk, als oog-outsider of offerande. Proportioneel protesterend, provocerend, prostituerend. Kwakend en kraaiend, rondrommelend, relaxend. Stuiterend of stotterend. Doe maar, tranen, uitverkorenen, uitzonderingen. Uitzinnig van gehoor, vliedend. Voelend, vluchtig, vredig, vrijvallend, waarachtig. X, de grote onbekende. X zou mezelf niet zijn als het niet woord voor woord waar was. Zum Tode betrübt, voorgoed bedroefd, in mijn stem aanwezig geweest. Ha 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 ha